Zo, dames en heren, beste nabestaanden. Zojuist heb ik het schip samen met mijn collega Jaap Roos gereed gemaakt voor vertrek. Ons doel van vandaag is naar de Noordzee varen, zorg dragen voor de verstrooiing van as van misschien wel uw dierbaren. Vandaag is het 18 januari. Het is een paar minuten voor 11:30. We vertrekken een half uur later dan gepland. De omstandigheden op dit moment zijn heel mooi te noemen. De wind komt uit het zuidoosten, kracht 2 tot 3. Er loopt een vloed, dat betekent dat de stroming naar het noorden zal zijn. Mijn verwachting is dat het een mooie vaart zal worden. Een mooi afscheid straks hier op zee. We hebben een aantal urnen hebben op de tafel opgebaard. Samen met een bloemengroet namens Aqua Omega. Die we helemaal aan het einde zullen achterlaten op de plek waar de verstrooiingen hebben plaatsgevonden. Mijn collega Jaap Roos staat klaar om de vlag halfmast te hijsen om aan te geven dat er overleden mensen aan boord zijn. Ik zal nu aan Jaap vragen de vlag halfmast te hijsen. Jaap Roos, alsjeblieft. Wij gaan vertrekken. U gaat meemaken onder welke omstandigheden wij deze verstrooiing op zee uitvoeren. Ik wil u dan ook uitnodigen om met me mee te gaan. Welkom aan boord van het schip Estrella. De Estrella is een oude veerboot, gebouwd in 1933. En wij varen vanuit Scheveningen met dit schip de zee op, om zorg te dragen voor verstrooiing van as. Ik heb de scheepsbel geluid om aan te geven dat we gereed zijn voor vertrek. En ik wil u mede namens de bemanning hier aan boord van de Estrella welkom heten. Ik zal samen met mijn collega Jaap Roos, die u net even zag bij de vlag, ga ik de begeleiding, de symbolische begeleiding geven naar zee toe. Wij zullen ons dan ook positioneren op het dek. Zodra we de havenmond hebben verlaten, zullen wij uit respect aan de overledenen hier aan boord een buiging maken. En zullen wij verderop een plaatsje zoeken op zee. Vraag ze misschien af, waar zit de as van mijn dierbaren dan in? Hier op tafel hebben we een aantal urnen opgebaard. Allereerst ziet u hier een zeeurn. Een zeeurn zal in zijn geheel te water worden gelaten, middels dit touw.
zal zinken en zal in de loop van de tijd oplossen. Dit zijn strooikokers van Aqua Omega. Die worden opgehaald bij de crematoria, worden verstrooid en daarna schoon weer omgeruild bij de crematoria. Dit is de zogenaamde Cinisafe. Dit zijn asbussen waaruit heel makkelijk verstrooid kan worden. Ook deze bussen worden opgehaald bij het crematorium en vanuit hieruit wordt direct verstrooid. Zo, dan heeft u een idee hoe de as van uw dierbare, in wat voor urn die zit en op welke wijze de urn of de as te water gaat. Elf uur 55, en de positie heb ik op mijn telefoon staan. Die zullen wij dan ook weer op onze website publiceren. De positie is bereikt. Wij gaan starten met de verstrooiing. Voordat ik dat ga doen, kondig ik deze aan middels het luiden van de scheepsbel. Ook voor onze Duitse gasten, we hebben die Duitse vlaggen, hebben we halbmasken hier om trouwerouws te drukken. We hebben die stellen erreicht, die shiftklokken sinds geslagen, die vangen aan met die bijzetten. Positie en de eindtijd. We gaan nu een bloemengroet achterlaten op zee, op de plek waar de verstrooiing heeft plaatsgevonden. Dan zal de schipper een grote cirkel varen waarbij de bloemen centraal liggen, blijven drijven, geven als het ware een mooie markering van het zeegraf weer. Als de cirkel voltooid is, zullen we 3 keer de scheepshoorn tegen horen brengen. 3 lange stoten, waarvan de laatste langer is dan de voorgaande 2. Dat is ook het moment dat de vlag, de Nederlandse vlag en de Duitse vlag, weer hoog gehezen wordt. En dan varen we terug naar de haven. Dan is deze asverstrooiingsplechtigheid tot zijn einde gekomen. Een bloemengroet.
Zo, Jaap en ik hebben de vlaggen weer de top gehezen. We zijn inmiddels weer onderweg terug naar de haven van Scheveningen. We hebben de plek waar de verstrooiingen zijn gebeurd, hebben we achter ons gelaten. Ik kan u zeggen, het is fris aan het worden. Frisser dan dat we weggingen. U ziet ook, het zonnetje is wat wateriger geworden. En toen we weggingen hadden we nog wat warmte van de zon. Mijn naam is Sebastiaan Smit van Aqua Omega. Namens mijn collega's en natuurlijk ikzelf wens ik u sterkte. Bedankt voor uw vertrouwen. Als u nou vragen heeft over deze asverstrooiing of over andere verstrooiingen, bel ons. We zijn makkelijk te bereiken. Kijk maar op onze website asverstrooiing.nl. Met dubbel i op het eind.